Nee. En omdat Rianne altijd heel hard fietst. Ja. Is het ook iets lastiger. Maar zijn jullie altijd al dikke vriendinnen geweest? Of was het kibbelen als kinderen? Nou. Nou, we moesten meestal zo in de auto zitten. Dat kan ik wel zeggen. Ik denk dat Rianne de meeste rijdt. Maar ik zoek ze op. Ja. Ik denk dat... Oh nee. Okay. Jasper is hier de ergste. Ja, wij, dus... wij zijn... Superleuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe vlog. Vandaag samen met de zusjes Marcus. Oké, we hebben een aantal vragen gekregen via Instagram en die gaan we vandaag behandelen. Dus, let's go. Vraag 1. Doen jullie ook nog een studie naast het sporten? Ik doe geen studie meer. Ik werk meestal 3 dagen in de week. Als bij de klantservice, dus telefoon opnemen. En daarnaast dus gewoon sporten. Ik doe ook geen studie meer. Ik ben ook afgestudeerd marketing communicatie, net als Roos. Ik werk voor Sokkeloen 3 dagen, 2 dagen in de week. En daar bedruk ik sokken. En ik doe niks. Ik ben fulltime huisvrouw. En ik wielren. Dus ik heb ook een studie afgerond. En daarnaast af en toe eventjes helpen bij Sokkeloen. Vraag 2. Hoe lang doen jullie nu aan wielrennen, Roos? Sinds nieuweling eerste jaar fiets ik wedstrijden. Daarvoor had ik 1 keer een wedstrijd gefietst, maar toen was ik gevallen gelijk. En toen dacht ik, oké, dit ga ik nooit meer doen. Maar als eerstejaars nieuweling ben ik eigenlijk begonnen. Dat is volgens mij 6 jaar geleden. Maar eigenlijk moeten wij jou natuurlijk ook vragen, hoe lang schaats je nu al? Ja, en ik schaats volgens mij sinds mijn 7e. En vanaf ongeveer 12 of zo wat serieuzer wedstrijden. Fem? Ik fiets echt wedstrijden vanaf mijn 12e, ook bij de nieuwelingen begonnen. En 12 jaar al? Maar eigenlijk 1 jaar. Maar 1 jaar fulltime als prof en dat bevalt me goed. En daarvoor heb ik dus ook geschaatst vanaf mijn 6e tot met tot vorig jaar, tot mijn 22e. Ik ben ook in mijn 6e begonnen met schaatsen, maar uiteindelijk vond ik het fietsen leuker. Ik ben eigenlijk echt fulltime gaan fietsen vanaf mijn 18e en ik ben nu 25. Maar ik fiets sinds mijn 10e. De 3e vraag, trainen jullie veel samen? Nou, we proberen af en toe wel samen te trainen. Vooral, ik train wel 1 keertje in de week ongeveer met Fem. Roosie gaat af en toe mee, maar omdat het seizoen iets anders ligt. Echt 1 keer in de maand of zo misschien. Is het iets lastiger. En omdat Rianne altijd heel hard fietst. Ja. Is het ook iets lastiger. Maar we trainen niet elke dag samen en dat komt omdat ons niveau toch nog wel een beetje verschillend is. Omdat er gewoon wat leeftijdsverschil is. Rianne is trouwens, ik ben 19, Rianne is 25 en Femke is 23. Dus het niveau is gewoon nog wat verschillend. En daardoor kunnen we niet elke dag samen fietsen. Maar we vinden het zeker wel leuk om samen te fietsen. Dus ik heb gisteren nog een koffiestoprondje gedaan samen met Roos en Jasper. Ja. En eergisteren nog met Fem getraind. Dus we doen zeker wel eens samen fietsen. Zijn jullie altijd al dikke vriendinnen geweest? Of was het kibbelen als kinderen? Nou. Nou, we moesten meestal zo in de auto zitten. Dat kan ik niet wel zeggen. Dit was de vakantieopstelling. Want als we in de auto gingen op weg naar vakantie, dan was de rustige, degene die met nooit ruzie had, met één van de twee, zat in het midden. En die moest die twee vechtende... Uit elkaar houden. Ja. Femke en ik mochten niet naast elkaar. Dus we mochten elkaar ook niet aankijken. Ja. Dus soms moest er eigenlijk ook wel een deken of zo tussen. Ja. Ik ben echt een soort van de bunker. Om het uit elkaar te houden hier. Ja. Maar nu zijn we wel echt goed met elkaar. Maar vroeger was het tussen die twee af en toe wel een beetje kibbelen. Ik denk sinds dat ik op mezelf heb gewoond dat het... Ja, dat gewoon goed is en eigenlijk niet zoveel ruzie meer hebben. Ja. Daarvoor elke dag. Oké, vraag 5. Wat is je lievelingswedstrijd? Dat is een moeilijke. Ik vind healthy eats heel leuk.
En vooral, ja, ik vind waaierkoersen best wel leuk en echt Nederlands. En ik vind Zweden dit jaar vond ik ook echt heel tof. Gravel. Ja, gravel vind ik ook heel gaaf. Ik vind vooral criteriums leuk om te rijden. En ik heb niet echt één specifieke hele leuke wedstrijd. Maar bijvoorbeeld de Ronde van Oudekerk of zo vind ik altijd wel leuk om te rijden. En dus vooral criteriums eigenlijk. Thuiskoersje. Ja. Mijn favoriete koers is zeker weten Strade Bianchi. Omdat ik het echt super vet vind om in Italië te koersen. Om over gravel te rijden. En het is gewoon een super zware wedstrijd. Helaas is hij dit jaar niet doorgegaan vanwege het coronavirus. Maar ik hoop dat ik volgend jaar weer gewoon aan start sta. En ik vind de Amstel Gold Race echt super vet. Omdat het is gewoon heel bijzonder om in Nederland te rijden. En om met zoveel mensen langs de kant. De combinatie ook met de mannenwedstrijd vind ik heel leuk. En het komt natuurlijk op tv in Nederland. En dat vind ik al echt heel tof. Zesde vraag. Wat bewonder je in je zussen? Roos? Nou, ik vind het wel knap hoe jij altijd zeg maar zoveel traint. En gewoon natuurlijk echt vooral met alleen wielrennen bezig bent. Dat vind ik wel gewoon heel knap. En van Femke vind ik natuurlijk dat ze natuurlijk hele lange tijd in er eentje in Friesland heeft gewoond. Dan ben je wel van je familie weg. Dat lijkt mezelf wel heel moeilijk. Maar dat vind ik wel knap dat je dan zo'n lange tijd weg van je familie heel ver hebt gewoond, zeg maar. Ik ja, eens met de punten van Roos sowieso. Ik vind, wat ik ook bewonder aan Fem is dat ze echt een bikkel is. Dus ze wil soms eigenlijk iets te hard werken. En ja, vind ik wel heel knap. Ze kan echt zichzelf goed staan houden in het peloton ook. Echt wel een beetje een beuker. En Roos. Ik vind dat Roos echt een grote stap heeft gemaakt dit jaar. Het feit dat ze is gaan werken en met klantservice daar is gewoon echt superveel van geleerd. Er is echt door gegroeid. En als schaatser is ze ook echt een hele stap gezet. Dus, dankjewel. Ja. Ja, ik vind ook Roos wordt nu echt steeds volwassener. En ook gewoon, ja, ook, ja, ik vind dat wel top ook. Voor jou vind ik altijd dat met trainen zo. Je kan ook wel hard trainen zo. Maar je weet echt precies wanneer je rust moet pakken. En dat vind ik soms moeilijk. Ja. En net dat je zei over mij. Soms in de wedstrijd komt Rianne even naast me rijden. En dan zegt ze, hey, ook even om jezelf denken. Maar niet vol op kopbeuken. En dan denk ik, oh ja, wacht. Ik moet soms even rust nemen. Stapje terug. Ja, maar ja, ik vind dat jij dat echt altijd heel netjes kan organiseren. Komt nog wel. Ja. En van Roos. Roos is ook altijd, die is altijd met iedereen bevriend. En die maakt altijd met iedereen een praatje en zo. Dat gaat altijd makkelijk. Dat bewonder ik wel. En ze is onze social media manager. Instagram. Oké, volgende vraag. Wie rijdt er de meeste KOM's? Denk je Femke? Ik denk dat Femke het meest mee bezig is. Ja, ja, dat vind ik het leuk. Ik denk dat Rianne de meeste kommetjes rijdt. Maar ik zoek ze op. Ja. Ik denk Femke is wel een Strava-persoontje. Zien jullie elkaar als concurrenten in de sport? Ja. Nee, nou ja, eigenlijk... Ja, aan de ene kant wel. In de wedstrijd ben ik gewoon bezig met wedstrijd. En bijvoorbeeld met NK, toen reek het gat naar jou dicht. En toen vroegen mensen, vind je dat niet erg? Maar ik heb er geen eens bij nagedacht. Want ik ben alleen maar bezig met mijn eigen wedstrijd. En ik denk, we zijn wel, wij met fietsen zijn andere type rijders. Wel een beetje dezelfde. Zoals, ja, ik heb nog nooit Strade gereden. Maar ik denk dat ik dat ook wel leuk vind. Maar... Ja, jij bent wat meer klimmer en hardrijder. Maar ik ben ook wel een hardrijder, maar meer een sprinter en een proloogrijder. En daardoor zie ik je niet heel erg als concurrent. Als concurrent. Ja, ik denk, ik probeer Fem altijd wel echt te helpen in de wedstrijd. Fem wil soms op de finish liever voor mij eindigen. Ja, ja, sorry. Ik moet overal wel een wedstrijd paar wedstrijden zijn. Zie je zo bij die finishlijn net nog Femke zo Rianne voorbij sprinten. Voor... Nee, maar verder zijn we niet echt bezig met elkaar verslaan of zo. En ik denk, ja, jullie hebben tegen elkaar geschaatst natuurlijk op de NK. Ik vind, qua voor mij, vond ik het wel altijd leuk. Want met schaatsen heb je natuurlijk echt tijden. En dan kijk ik
keek ik wel altijd van wat rit Femke op deze leeftijd. En dan probeerde ik wel altijd harder, zeg maar, te rijden. Dat vond ik dan wel leuk. En we hebben natuurlijk het NK Allround Senioren. Mochten we de 500 meter tegen elkaar rijden. En je ziet elkaar niet echt als concurrent. Maar je denkt wel, ik zou het wel leuk vinden om te winnen, zeg maar dan. Dus dat is dan wel echt leuk. Dat is bij schaatsen misschien net iets meer dan bij wielrennen, denk ik. Ik had de 3 kilometer wel tegen je willen rijden. Ja, ik moet wel altijd winnen. Ik zie ze niet als concurrent, maar ik moet winnen. Dus wel. Volgende vraag, vraag 8. Zijn jullie ook competitief met spelletjes? Oh nee. Oké. Ik zeg, Jasper is hier de ergste. Ja, wij zijn eigenlijk wel gewoon... We zijn wel serieus, maar we doen wel gewoon eerlijk spelen. En we willen winnen, maar wel eerlijk. Ja, ja, we kunnen en niet echt Jasper, verlies. Die altijd meedoet, die gaat altijd vals spelen. dus ja, dat. Dan moet je eigenlijk, ben je gewoon het hele spelletje aan het opletten van... Is Jasper aan het vals spelen? Het is niet leuk om met de familie Marcus spelletjes te spelen. Nee, want nee. Jasper speelt vals... Papa ook soms. Ja, Jessie ook. Altijd. Jessie ook, ja. En iedereen wil winnen, dus aan het einde is iedereen chagrijnig. Ja, tenzij je wint. Ja, dan ben je blij. Ik niet. Ja. Oké, vraag 9. Hoe gaan jullie om met de zenuwen voor een wedstrijd? Ik ben nooit echt heel zenuwachtig. Jawel. Ik heb nou kampioenschap te zien acteren. En deze twee meiden horen hier ook echt thuis, als je kijkt naar het niveau. Zou dat de zenuwen zijn? Ja, je zag al een... Jij bent wel altijd heel zenuwachtig. Ik ben juist niet zo zenuwachtig. Nee, kijk, ik doe in het begin niet zenuwachtig, dan word ik op een gegeven moment heel zenuwachtig. En dan zegt Femke altijd van, je moet niet zenuwachtig zijn. En dan zegt ze, je moet een film kijken of zo. Dus dan zegt ze bijvoorbeeld, ga Friends kijken. Ja, ik doe altijd... Ja, met schaatsen was ik wel soms zenuwachtig, maar ik vind het heel fijn... En ja, tegen zenuwen, ik doe altijd ja, zoals Friends of How I Met Your Mother. Iets heel simpels kijken, dat beetje lachen. Ik vind het juist lekker om nog te praten met mensen en te beetje lachen een en gek sfeer. Te doen. Ja, dan maakt het ja, niet dat uit. Sowieso. Als je een ontspannen iemand hebt, je moet, als iemand anders ook zenuwachtig is, dan is het heel irritant. Roos is heel gespannen. Als zij naast me zal zitten, daar kan ik dan niet tegen. Iemand moet niet gespannen naast me zitten. Als ik voor een tijdrit ben, dan probeer ik altijd gewoon muziekjes te luisteren. Dus ik heb een speciale tijdrit playlist. En verder probeer ik eigenlijk gewoon, ben ik best wel rustig eigenlijk voor de wedstrijd. Ook als ik echt zenuwachtig ben. Maar inderdaad... Beetje positieve mensen om je heen waar je grapjes mee kan maken en zo. Dat je het een beetje weg kan lachen, een beetje gezelligheid ik opzoeken. Ik vind die zenuwen, zeker voor een tijdrit, juist heerlijk. Ik hou ervan. Positief. Oh, ik weet nog toen bij het NK tijdrijden. 2 jaar geleden had ik Roos de telefoon zo. En toen zat ze op de grond en toen had ze hartslag 120. Terwijl ze gewoon stil zat op... 2 minuten. Ja, en ik was ook zo zenuwachtig was. Ja, dat was wel erg. Oh, oh. Vraag 10. Letten jullie ook veel op je voeding? Nou, ik denk dat we alle 3 wel op onze voeding letten. Maar Femke's Foodstore bakt ook altijd lekkere dingen. Ja. Dus we hebben wel een goede balans tussen af en toe lekker snoepen. Ja, ik denk wel dat we op onze voeding letten, maar... Er is denk ik ook wel 1 keer in de week taart in huis. Minimaal. Dus minimaal. 1 keer in de week taart. En dan denk je, oh lekker. Want dat is natuurlijk gewoon heel lekker. Dus ja, we letten wel op ons voeding. Maar we eten ook wel gewoon af en toe wat lekkers. En ik denk dat maar dat ook wel dat moet. Dan, vaak zijn dat dan wel lekker gewoon zelfgemaakte dingetjes. Mm-hmm. Maar ik vind ook bijvoorbeeld als we weer 3 uur getraind hebben. Vind ik dat je wel een taartje mag eten. Ja. En koffiestoppies natuurlijk. Taart tijdens koffiestoppies. Dat doen we ook daar wel van. Daar houden we van. Ja. Nou, vraag voor Fem. Wat is je favoriete eten? Mijn favoriete eten? Poeh. Ik vind het heel lekker om zelf, zeg maar, te koken. En dan bijvoorbeeld gevulde paprika met couscous en zo. Maar ook lasagne met spinazie. Van dat soort dingen hou ik wel. Mijn favoriet eten is pasta pesto met kip. En als toetje tiramisu. Oh ja, tiramisu is goed. En taart natuurlijk. Okay, en ik hou natuurlijk van pizza. En dat weet volgens mij echt iedereen. Pizza lava. Ja. Sorry. Oké, de allerlaatste vraag. Hebben jullie elke dag zin om te trainen?
Nou, we wonen in Nederland, dus hebben we elke dag zin om te trainen? Nee. Want het regent hier heel veel. Heel veel, ja. Nee, natuurlijk hebben we... Ik denk dat je het kan vergelijken met je droombaan. Iedereen, als je echt een droombaan hebt, vind je het super leuk om te doen. Maar er is altijd wel een dag dat je denkt, vandaag even niet. Ja. En dat hebben we ook wel eens met trainen. Ja, ik ben ook eigenlijk meer een wedstrijdtype als een trainingstype. Ik denk dat jij helemaal. Ik denk dat Rianne nog wel liever nog trainen nog wel leuk vindt. Maar eigenlijk, ik vind het veel leuker om alleen maar wedstrijden te rijden en helemaal niet te trainen. Nooit meer trainen. Nooit meer trainen en elke dag wedstrijd. Dan elke dag trainen en geen wedstrijd. Maar ik vind het soms wel leuk hoor, trainen. Vooral als de zon schijnt. Als de zon schijnt, ja. Nee, ik kan ook... ja. Nee, ik kan ook wel echt goed in de regen trainen. Dus ik ben misschien wel het meeste trainingsbikkel wat dat betreft van ons drie. Maar het lekkerste is natuurlijk als het mooi weer is. Laten we eerlijk wezen. En we hebben er niet altijd zin in, maar grotendeels het meeste wel. Oké, super bedankt voor alle vragen die jullie in hebben gestuurd via Instagram. Misschien volgende keer weer een. Ja, we hebben natuurlijk niet allemaal kunnen beantwoorden. Maar misschien dat we... Als er nog veel leuke vragen komen, dat we er nog een video kunnen maken. Laat hem, als je een vraag hebt, even beneden in de comments achter. Dan kunnen we die meenemen voor de volgende video. En thanks voor het kijken. Tot de volgende. Thumbs up!